maken elektronica, printed circuit boards, PCB's, bekabeling, semiconductoren voor grote klanten in de agrarische sector, in de medische sector, in de automotive sector. En dat doen we met een team van 3000 medewerkers verspreid over verschillende landen. Dus we zitten in Nederland, in Duitsland, Tsjechië, Slowakije, China, Maleisië en in de USA. Ja, de reden dat wij op zoek zijn gegaan naar een HR-systeem voor Newways is omdat wij één systeem wilden die al onze landen waar wij actief in zijn kan supporten. En we zochten daarin met name een systeem die flexibel kan zijn en naar een partner die ervaring had in de implementatie van AFAS. Ja, een implementatiepartner die ons kan ondersteunen in de uitrol in verschillende landen. En Celure die sloot daar perfect op aan. Door de consultants van Celure zijn we echt meegenomen in hoe werken de verschillende processen volgens de AFAS standaard. We hebben daar verschillende sessies over gehad met het projectteam. Op basis daarvan zijn we tot een set aan workflows gekomen om die vervolgens verder te gaan implementeren in de verschillende landen. En dit hebben we echt op een gefaseerde manier hebben we dat aangepakt. Dus we zijn begonnen met Nederland en vervolgens hebben we de andere landen, Duitsland, Tsjechië, Slowakije en China ook verder op AFAS gekregen. De meerwaarde van Celure was voor ons echt allereerst hun kennis in AFAS, maar met name ook de kennis in internationale implementaties rondom AFAS. Dus als wij met onze collega's in Duitsland het over de krankenkassen hadden, dan wist Celure meteen, dit hebben wij al eens vaker geïmplementeerd en wij weten hoe we hiermee om moeten gaan. Dus dat was voor ons heel fijn. Daarnaast vonden we het heel prettig dat Celure een eigen vertaalplugin heeft. Dus dat wij zelf de regie konden houden over hoe wij het AFAS gingen vertalen voor de buitenlanden. En daarnaast zijn we ook heel blij met BringQ, het data analytics platform van Celure, waar wij verschillende managementrapportages uithalen op basis van FTE's, op basis van verzuim, op basis van headcount. De belangrijkste resultaten van dit project zijn dat wij nu op een eenduidige manier van rapporteren. Dus doordat wij in alle landen één systeem gebruiken, rapporteren we ook op een eenduidige manier. Daarnaast werken we efficiënter. Als wij data invoeren in het systeem, dan rollen bijvoorbeeld direct brieven uit of een contract uit, wat ons ontzettend veel tijd scheelt. En daarnaast ook medewerkers en managertevredenheid. Dus medewerkers vinden het ontzettend prettig om via de app of via AFAS zelf declaraties in te dienen of verlof aan te vragen. En managers zijn gewoon heel blij dat ze iets meer inzicht hebben nu in hun eigen team. Dus 3 tips voor bedrijven die ook denken aan een internationale implementatie van AFAS zouden voor mij zijn: zorg dat de definities goed op orde zijn. Dus wat versta je onder 1 FTE? Wat versta je onder hoe wil je verzuim rapporteren? Want dat kan per land echt verschillen hoe daarnaar gekeken wordt. Daarnaast ook de processen. Zorg dat die gewoon heel goed op papier staan. Dat scheelt je ontzettend veel tijd met sparren met de consultants. Als je van tevoren al weet hoe je processen lopen, dan zorg voor een wat gemakkelijkere implementatie. En daarnaast zorg ervoor dat je iedereen, en daarmee bedoel ik alle landen, ook echt bij het project betrekt. Het begint natuurlijk bij HR, want HR is toch wel de owner van het systeem. Maar ook dat je de medewerkers, de managers in de buitenlanden blijft informeren, blijft betrekken bij het opstellen van de workflows. Maak ze echt onderdeel van het projectteam, zodat het niet jouw systeem wordt, maar echt hun systeem. Ja, ik ben het meeste trots dat wij toch in een betrekkelijk korte tijd met een betrekkelijk klein projectteam AFAS internationaal hebben te weten implementeren binnen 5 landen van waar wij als Newways actief zijn. En ook de positie die AFAS momenteel al heeft binnen Newways, het wordt echt gezien als ons single source of truth op het gebied van de HR-data. Dus zowel door de managementteams als door de raad van bestuur als door HR. En daar ben ik toch wel ontzettend trots op, ja.